Wat kunnen we leren van ondernemer, talkshowhost en actrice Oprah Winfrey? In haar speeches, en zeker die bij de Golden Globes, hebben we kunnen zien dat Oprah heel zelfverzekerd en overtuigend overkomt. Waar zit dat nu precies in? In deze video volgen 3 tips waardoor jij leert spreken als Oprah. Maar eerst kijken we eventjes naar haar commencement speech die ze gaf op het Wellesley College in 1997. I had a lot of lessons. I remember going on the air many times and not reading my copy ahead of time. And I was on the air one night and ran across the word B-A-R-B-A-D-O-S. That may be Barbados to you, but it was Barbados to me that night. And telling the story as an anchor woman about a vote in Abstentia, California. I thought it was located near San Francisco. And one of the worst, this is when I broke out of my Barbara shell, because I'm sitting there crossing my legs trying to talk like Barbara, be like Barbara. And I was reading a story about someone with a blaze attitude, which if I had gone to Wellesley, I would have known it was blasé. And I started to laugh at myself on the air and broke through my Barbara shell and had decided on that day that laughing was okay, even though Barbara hadn't at that time. And it was through my series of mistakes that I learned that I could be a better Oprah than I could be a better Barbara. And I allowed Barbara to be the mentor for me, as she always has been. And I decided then to try to pursue the idea of being myself. And I am just thrilled that I get paid so much every day for just being myself. But it was a lesson. Tip 1. Experimenteer met het vertellen van jouw verhaal. En dat kun je bijvoorbeeld doen in een kleine setting zoals bij een training. Verken je grenzen en vertel eens dat verhaal waarvan je nu misschien denkt, is dat wel interessant genoeg? En experimenteer met stemgebruik, met lichaamstaal. En kijk wat het interessant maakt voor je publiek en waar je jezelf comfortabel bij voelt. Tip 2. Zorg dat je feedback krijgt. Door die feedback krijg je meer inzicht in je eigen kwaliteiten als spreker en die kun je daarna gaan benutten. Tip 3. Stel steeds een doel voor het verbeteren van jouw presentatievaardigheden. Als sprekers kunnen we elke presentatie een stapje dichter bij het performance niveau van Oprah komen. Dus stel jezelf een doel. Bij mijn volgende presentatie ga ik letten op stemgebruik of op lichaamstaal. En zorg ervoor dat je na die presentatie ook evalueert of je het doel behaald hebt. Dus wij raden aan om te experimenteren, feedback te vragen en doelen te stellen. En wil je meer leren over spreken zoals Oprah? Klik op de link in de comments.